Het is vandaag de Veulentjesdag bij jullie. En wat houdt dat in? Ja, dat klopt. Dat doen we elk voorjaar. En dan laten we eigenlijk alle jonge pasgeboren veulentjes zien aan het publiek. Mensen kunnen natuurlijk de melkerijen bezoeken. En bij de veulentjes, als ze al oud genoeg zijn, kunnen ze in het stalletje om ze te aaien. Ze kunnen ponyrijden en borstelen. Ze kunnen mee op de wagen. Dat is natuurlijk voor iedereen beschuit met muisjes gereed. We hebben een leuke dia-presentatie van de geboorte. We hebben de geboortemelder die gedemonstreerd kan worden. Kortom, alles rond het thema veulentjes en geboortes. Tijdens de geboorte van een trekpaardveulentje kan er van alles misgaan. En om zoveel mogelijk goede geboortes en gezonde veulentjes te hebben, proberen we er zoveel mogelijk bij te zijn. Nu, een paard die doet het natuurlijk liever zonder dat er mensen bij zijn. Dus de veulentjes worden meestal 's nachts geboren. En om te zorgen dat we dan toch wakker worden bij een geboorte, hebben we deze geboortemelder. Die doen we rond de buik van het paard. En als ze nu gaat liggen en ze komt weer recht en ze doet dat binnen 3 minuten 2 keer, dan gaat er een toeter af. Het is natuurlijk toch niet makkelijk om je boterham te verdienen in de akkerbouw. De laatste jaren is dat best moeilijk geweest. Dus wij zochten er ook gewoon een tweede tak bij, zodat we gewoon op het bedrijf konden werken en ons inkomen verdienen. En aanvankelijk zijn we gestart met het produceren van de paardenmelk. Maar omdat de paarden steeds meer publiek aantrokken, zijn we daar weer op ingespeeld. En is er nu na een aantal jaren eigenlijk een recreatiebedrijf rond paarden ontstaan. Er worden hier veulentjes geboren en wat gebeurt er dan verder mee? Na 4 weken gaan we de moeder beginnen melken. En in het najaar, als de moeder het eigenlijk genoeg vindt, als ze niet meer toelaat dat het veulentje de melk nog drinkt, stoppen wij ook mee het melken van de moeders. En dan wordt er een plekje gezocht voor de veulens. Een aantal blijven er hier, maar ze kunnen niet allemaal blijven, want dan wordt de kudde gewoon veel te groot. Oké. Dus proberen jullie ook alles zo diervriendelijk mogelijk te doen? Ja, diervriendelijk en natuurlijk. We proberen zoveel mogelijk de natuurlijke gang te volgen. We hebben een eigen hengst hier, wordt gewoon natuurlijk gedekt. Zonder zeg maar stimulering van licht of wat dan ook, zodat het het wordt voorjaar, de merries worden ontvankelijk en dan wordt er gedekt. Dus heb je ook je veulentjes weer in het voorjaar. En gedurende de zomer samen lekker op de wei. En in het najaar geeft de merrie zelf aan van het is genoeg geweest, die mag niet meer drinken. Dus dan stopt de productie van de paardenmelk. Ik ben Roby en ik ben hier op vakantie. En wat doe je allemaal als je hier bent? Spelen in de binnenspeelplaats, paardrijden, ponies verzorgen en heel soms in de tent zitten. Maar als het lekker weer is, dan niet. Ben je met heel de familie hier? Nee. Heb je nog broertjes of zusjes hier? Ja, 2 broertjes en 1 zus. Okay. En vind je het leuk om hier te zijn? Ja, heel erg. En kun je je goed bezighouden? Ja, er is altijd wel wat te doen. Ook als de ponies er niet zijn of als ze gewoon in de wei staan, dan kan je hier spelen op de trampoline en zo. Hou je van paarden? Ja, heel erg. Ik heb zelf ook op paardrijden gezeten. En ga je dan nog mee verder met paardrijden? Ik ben er wel af, maar ik hou er nog steeds heel erg van. En paarden verzorgen vind je ook leuk? Ja, het liefst natuurlijk rijden.